Goedemorgen! Het is een prachtige dag. Volgens mij is het alleen heel koud buiten. En de wind waait als een malle. Wij hebben nu een meeting met Stefan in het Hoxton Hotel. En dan gaan we even wat dingen bespreken voor de toekomst. Even wat plannen smeden. En daarna ga ik even naar Rosecycle om te oefenen. Want ik heb deze week allebei mijn trials. Mijn tweede en mijn derde. Dus ik moet echt nog even goed voorbereiden. Ik moet nog even wat liedjes toevoegen aan mijn playlist. En gewoon nog één keer helemaal doen voordat ik het in het echt ga doen. Hi! Hi. Stef is gisteren naar de escape room geweest. Moet je doen. Helemaal fantastisch. Ja, dus dat moeten wij ook echt doen. Aanrader. Je hebt dus verschillende kamers, dus misschien kom je. Oh, je gaat naar verschillende kamers echt? Mm-hmm. Ik dacht dat je in één kamer zat. Ja, maar dat is ook. Nee, het is meerdere. Je kan dus, wat ik zei, als je bijvoorbeeld, stel je trekt dit boek, trek je zo aan en dan ineens tjush, gaat zo'n kast, gaat dan open. Oh, wat vet. Nou, dat moeten wij doen, nee. Aan alle boeken trekken als ik daar binnenkom. Ja, als een bezeet. Ik heb dus wel gezegd, je mag niet aan alles, want ik was dus zeg maar de sloper van ons vieren. Want ik zat dus alles aan te raken. Er stond een bureau met een kleed, dus ik denk direct, er zit een luik onder dat bureau. Dus hup, dat bureau moest aan de kant. Dat was niet. Nee, maar ja, voor hetzelfde geld was het wel zo. Ja. Oeh, het is zo koud. Ik sta weer buiten en ik ga nu naar Rosecycle, want ik ga oefenen. Nou, ik heb deze heerlijke studio helemaal voor mezelf. En dit is mijn troon waar ik straks bijna elke dag op zit. Dit is dus mijn uitzicht straks. Hoe leuk. Echt leuk. Yay. Zoals je ziet is mijn les vrij heftig. Ik heb net echt gewoon 2,5 uur achter elkaar geoefend en alles voorbereid, mijn hele les een keer voluit gedaan. Nou, ik ben er denk ik wel een beetje klaar voor nu. Oh my god, ik ga gewoon vrijdag mijn eerste proefles hebben. Mijn tweede trial. Best wel spannend, maar ik voel me nu ook wel iets meer voorbereid dan dat ik was. Omdat ik natuurlijk naar New York ben gegaan ondertussen en ja, dan lig je er een soort van weer uit. Dus ik moest er even in komen. Meer kan ik ook niet doen. Misschien wel wat aan deze kop. Dit is echt bizar. Kijk hoe leuk die rug is van het topje. Leuk hè? Deze is van de H&M. Nou, vond ik best leuk. Ik moet nu opschieten, want ik moet nog even langs het nieuwe huis. En dan snel naar de Nieuwmarkt, want papa heeft de fiets nodig. Ik ben nu in ons nieuwe huis aangekomen. En ik vind het altijd zo leuk, omdat het nog helemaal leeg staat. Heb je een hele grote echo? Oh my god, het is nu keihard aan het regenen. Nee! Oh jongens, jongens, wat een misère dit. Op dit soort momenten denk je echt, was ik maar in New York. Want in New York regent het denk ik gewoon 3 dagen per jaar. Ik ga op de fiets, ik ga in de regen stappen. Volgende shot wordt waarschijnlijk verzopen kat. Oh my god, ik ben eindelijk thuis. Nou, oh, het valt eigenlijk wel mee. Ik had echt verwacht dat mijn mascara gewoon op mijn knieën zat, maar dat valt dus eigenlijk heel erg mee. Ik denk dat het het hele kwartier dat ik heb gefietst gewoon vol aan het regen was. Maar echt ook van die grote dikke druppels. En het moment dat ik aankwam op de Nieuwmarkt, ging het stoppen. Ja. Dat is altijd gewoon zo. Ik had zieke honger, dus ik was even langs Vincent kaas en vlees gegaan. Die hebben echt de chillste broodjes ever. En ik had namelijk alleen een banaan gegeten vanochtend en het is alweer 4:30. Echt heel stom en ik heb nu gewoon net 2,5 uur gezweet op een fiets. Ik leek wel gek, ik viel bijna flauw op die fiets in die regen. Dus ik heb even een broodje gehaald, heb ik nu naar binnen geschranst. Hier zie je de resten ervan.
Oh, en dan ja, ik moet even sowieso een video editen, denk ik. Altijd als mijn haar nat is en het zit in een knot, dan lijkt het gewoon alsof ik bruin haar heb. Vind ik echt kut. Kijk dan. Gewoon zieke uitgroei. Ik moet ook eigenlijk echt weer naar de kapper. Het lijkt wel alsof het steeds, dat er steeds minder tijd tussen gaat zitten dat je highlights doet. Echt gewoon een paar jaar geleden toen ik echt begon met highlights. Nou, toen, nou, ik denk dat ik het echt gewoon 2 keer per jaar deed. En sinds een jaar moet het gewoon echt elke 3 maanden. En nu heb ik het gevoel alsof het elke 2 maanden moet. Maar ja, dan ben ik wel weer lekker blond. En dat wil ik. Inmiddels zijn we alweer in bed samen. Ja, je hebt de hele dag Fietje gezien en niet mij. Nee. En dat is dus best wel kut, jongens. Want we hebben maar 1 camera. Ja. En dus we moeten gewoon een keuze maken als we dus niet samen zijn. Van ja, wie neemt de camera mee? Ja. Dus we zitten ook te denken, ja, moeten we dan niet 2 camera's hebben? En ook meer dan, weet je wel, onafhankelijk van elkaar vloggen. Maar ja, dat ligt ook aan wat jullie willen. Willen jullie ons juist altijd als duo zien? Of vinden jullie het ook leuk om een dagje van Vita te volgen en dan weer een keer een dagje van mij? Ja, laat het weten in de comments. Ja, ik vind het lastig. Comments. Ik vind het lastig. Maar ja, ik bedoel, we zijn natuurlijk heel veel samen. Maar ja, ja, dit zal ongetwijfeld natuurlijk vaker gebeuren. Ja, zeg maar, nu de afgelopen 4 maanden door ook de Next Boy Girl Band waren we echt elke dag samen. En nu zijn we weer, nou ja, in Nederland, of tenminste, we zijn nog steeds in Nederland. Maar gaan we hier echt ons leven weer opbouwen. Dus dat betekent ook dat we echt veel dingen, zeg maar, niet samen gaan doen. En nee, dan, ja, dan kunnen we gewoon of om en om de camera meenemen. Of inderdaad allebei gaan vloggen. Lastig. In ieder geval, zoals jullie zagen, was ik thuis aangekomen. Helemaal nat geregend, als een soort natte kat. En daarna hebben we eigenlijk, ja, kwam Elise thuis. Hebben we gegeten met papa. We hebben nog een video geëdit. En that's it. Hebben we eigenlijk helemaal niet meer iets bijzonders gedaan. We gaan hem bij deze afsluiten. Vergeet je niet te abonneren, te commenten en te liken. En dan zien we je morgen weer.